Mensen, welkom in Oudenbos. We gaan eventjes kijken naar de kopie van de Sint-Pieter. Heel mooi, heel bezienswaardig. Kom lekker mee. Zo. Tussen de bomen door zien we al een stukje van de basiliek. Achter bevindt zich het kerkhof van de basiliek. Mooi hoor, Sint-Barbara kerkhof. Ja, een heel... Allemaal geschiedenis van mensen hier vandaan komen. De omgeving. Ja, allemaal goede mensen. Schitterend, hè? Ja. En zo gaat het leven verder. Het is dus niet de Sint-Pieter. Ook niet de Sint-Jan van Lateran. Alles had wel de voorgevel. Maar dit is de heilige Agatha en Barbara kerk. Uit, even kijken... 1892 staat daar zo, ja. Heel een mooie kerk die inmiddels verheven is tot basiliek. Ja, de Loggia. Een mooi gebouw en dan prachtig hoor. Ja, dit is eigenlijk de voorgever van de Sint-Jan van Lateranen. Een van de oudste kerken van Rome. Even kijken. Lief van Oudenbos pas zo in de Sint-Pieter. Ja, dit is dus de Sint-Pieter. Maar dan op schaal. Heel bijzonder. Ja, de koepel. Dat is puur het eerste. Indrukwekkend, hè? De eerste kerk hier in Nederland was in Sittard, 1883. Dit was de tweede in 1912. Schitterende dak, helemaal zoals het in de Sint-Pieter is, hè? Heel bijzonder, schitterend. Want er komen hier per jaar... Kolossaal, zeer minutieus. Jozef de Timmerman, goeie man, hè? Ja, schitterend hoor, dit is werkelijk waardig. Om hier massaal eens naartoe te komen. De koepel, een baldakijn, het altaar waar de mis wordt opgedragen. Ja, Tu es Petrus staat er onder andere in de koepel geschreven. Prachtig gezicht. Zo, een blik op het orgel. Mooi graniet allemaal. Paulus. Dan zien we hier het hoofdaltaar. Het godslampje. Kijk eens hier, dit raam is ook wel bekend vanuit televisiebeelden vanuit Rome. Ja. En Paus Pius de Tiende heeft in 1912 aan deze kerk de titel Basiliek. Ja, het doet zeer kolossaal. Het is ook kolossaal. Ja, het is de schaal van de Sint-Pieter pas hier dus 16 keer in. Ja, maar dat wil niet zeggen dat dit ook niet bijzonder mooi is. Ja, zeer devoot. Zeer druk bezocht. En er zijn toch veel mensen die er nooit geweest zijn. Dat is zeker de moeite waard. En dan kijk je hier vandaan zo de kerk in. Ongetwijfeld zeer indrukwekkend als je dit, als je hier een mis mag bijwonen op de zondag. Dit is het altaar en daarachter het hoogaltaar. Ja, dat wordt niet meer gebruikt. Dit is het teken dat we hier te maken hebben met een basiliek. Vertellen. Ja, rondleidingen zijn er hier te volgen. Altijd druk, massaal. 3-4 rondleidingen tegelijk. Het is werkelijk alsof je in Rome bent. En de kerk. Johannes. Evangelist Marcus.
Dit is Wijwater. En dit is de Heilige Familie. Het is een soort marmer, hè? Maar het lijkt wel gemarmerd. Meer geschilderd erop. Met prachtige kleuren, hoor. Zeer indrukwekkend. Paaskaars. Nou, dat weten we gelijk welk jaar we hier zo geweest zijn. Dat is 2017. Hè? Ontvangen. 8 december. Maar we kunnen ook een etage hoger. We kunnen daar op die ronde, op die wand lopen. Daarboven helemaal. Hè? Dat is te doen. Dan moeten we even 140 treden op. Maar ik zou zeggen, tot zo. Trap onder Augustinus. Ja, het is een hele tocht naar boven. Maar ja, met een beetje goede wil kunnen we deze kruisweg wel aan. Uitzicht. Kijk, en dan komen we naar boven in de koepel. Ja, schitterend zeg. Wat is dit mooi, hè? Mooie religieuze muziek op de achtergrond. Evangelist Lucas, Marcus. Ja, we zitten nu boven op de koepel, waar je een mooi rondje kan lopen. En dan kijken we zo naar beneden. Ja. Kijk eens wat een mooi schouwspel. Nou, hier het baldakijn waar we op kijken. Mooie schilderingen van de pausen en diverse heiligen. Ja, een soort martelaar, hè? Aan een paal. Ja. Het is misschien Sebastiaan of geïnspireerd op Sebastiaan. Ja, het heeft heel wat verfwerk en tijd gekost. To est Petrus et super hanc Petram edificabo ecclesiam meam. Jij bent Petrus en op deze rots zal ik mijn kerk bouwen. Beneden zien we Agatha en Barbara staan. Dat is de naam van deze kerk. Zo. En dan komen we weer in de bewoonde wereld van de kerk. Leuk, Wojtyła en heilige Franciscus van de heilige paus Johannes Paulus II, ja. Pauskruisje erboven, zoals we dat kenden van hem. Ja, dit is zijn een reliek van hem. Dus tegelijk kunnen ze hier komen. Oude Bos, stad van kerken. Dit is de achterkant van de basiliek. Sint-Pieter aan de zijkant gezien. Nou, beste volgers, dit was dan de Oude Bos en het mooie bezoek aan de basiliek. Ik zou zeggen, kom gerust hier een keer naartoe. Het is de moeite waard. Dag!